L11 aan. Wat is dat? La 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 la. La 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 la, gehaktbal. Het wordt een prinses, verliepen op het buffet. Beer, beer, beer en verzoepen als een egg. Wisten nog Nee, nee, verleden. wacht, ik ben zo verliefd. Hartstikke verliefd. Als ik dich zie, ben ik hartstikke De lief. nacht is nog zo lang. Kom in de mijn café, dan krijgt ze worst met leef, leef, Limburg leef. Dans Marieke, dans met mij. Dans met mij. Dans met mij. We hebben de blijtjes op. Heb ze nog een? De nacht Is nog zo lang, kom in mijn arm. Allee, ik kreeg het warm. Allah, het beste ermee.